Hoi, ik ben Pieter en ik vind het leuk om je vandaag iets meer te vertellen over het Content Volwassenheidsmodel. Dit model gaat jou helpen om te bepalen hoe volwassen jouw organisatie is op het gebied van content. En in het artikel wat je hieronder kan vinden, zul je zien hoe je van de ene fase naar de volgende fase groeit. In het model kennen we hier de procesvolwassenheid. En hier kennen we de organisatorische volwassenheid. Er zijn 5 verschillende fasen die lopen van hier tot daar. De eerste fase die we definiëren is de reactieve fase. Het zijn bedrijven die ad hoc content maken. Het is Valentijnsdag, we moeten wat verzinnen. Het is kerst, we moeten een e-kaart versturen, noem maar op. We kennen allemaal die bedrijven en vaak zijn we het zelf ook nog wel of zijn we daar vandaan gegroeid. Fase 2 is tactisch. Het zijn bedrijven die wel een contentkalender hebben, dus ze zijn bezig met structuur binnen hun content. Maar die content wordt vaak verzonnen en gemaakt door het marketingteam. Dat betekent dat het niet multidisciplinair is en dat betekent dat je kansen laat liggen op het gebied van een volledige, mooie focus op alle aspecten die voor een klant belangrijk zijn. Als je namelijk ook je afdeling support of je afdeling sales of andere afdelingen mee laat denken, krijg je een veel rijkere content experience voor jouw klanten. Gaan we naar fase 3 toe. Dat is geïntegreerd. In deze fase kenmerkt zich doordat er meerdere vormen van content worden aangeboden. Blogs, video's, misschien een podcast, een webinar. Al deze verschillende vormen worden ook naar verschillende doelgroepen gestuurd. Er wordt vaak al een begin gemaakt met buyer persona's. Voor klant X is dit interessant en voor klant B is misschien dat interessant. De fase die daarop volgt is managed. Dit zijn de klanten, dit zijn de bedrijven die focus op workflows hebben. Je ziet dat ze hier hoog scoren op het gebied van de processen, want ze maken best veel content en je wil zo min mogelijk tijd verliezen met repeterende vragen. Deze bedrijven hebben ook vaak veel inzichten al, welke content goed converteert, welke vorm het niet goed doet. En op basis van die inzichten kunnen ze ook voorspellen hoe goed een artikel het doet of hoeveel tijd ze moeten spenderen aan een bepaalde vorm van content. Nou, en dan fase 5, dat is de fase waar we allemaal willen zijn. We noemen die ook wel strategische fase. Het zijn bedrijven die contentbeslissingen maken op basis van data. Ze weten namelijk alles. Ze weten hoe een artikel of een video converteert, hoeveel views die pakt. En al die inzichten zetten ze om naar steeds betere content. En die content staat niet los in de organisatie, nee, die content wordt bedrijfsbreed door iedereen gedragen, want het draagt bij aan de bedrijfsdoelstellingen van een organisatie. Als een bedrijf een bepaalde niche in wil groeien, zul je zien dat er content daaromheen wordt geproduceerd, in plaats van dat het los door een marketingafdeling wordt verzonnen. Vaak hebben deze bedrijven ook een heel ecosysteem rondom hun content verzonnen, zodat het bedrijf zo optimaal mogelijk kan renderen op het gebied van content. Nou, in welke fase zit jij? Hieronder vind je een artikel waarin we je laten zien hoe je van fase 1 naar fase 2, fase 2 naar 3 en zo verder kan groeien. Bedankt dat je de tijd nam om deze video over het Content Volwassenheidsmodel te kijken. Wil je meer inspiratie over Content Experience? Check dan de playlist die op ons YouTube kanaal staat. Wil je meer weten over Plate? Bekijk het op onze site of stuur ons een berichtje via de site of via info@getplate.com.